Dus het is de week van de vrijwilliger en we zijn vrijwilligers aan het bedanken. Nu gaan we Fleur bedanken. Fleur is de prizes van Musicologica en ze is genomineerd door een van haar medestudenten. Ze hebben nu co-repetitie, dus we hebben iets speciaal voorbereid. Kijk zeker mee. Is hier een Fleur de Vlieger. Fleur is namelijk genomineerd als allerliefste vrijwilliger door een Laurent, die is hier opgevallen. Laurent, kom ook maar even naar hier. Mogen wij ook jullie repetitie voor 5 minuutjes spelen? We hebben namelijk een liedje bij. Gewoon omdat dat jullie zo een beetje op zicht kunnen lezen. Dus geef mij door en neem maar eens door in je hoofd, zou ik zo zeggen. Ondertussen de bloemen mij afgeven. Ik zal wel meespelen met de piano. Ga je het beeld of niet? Dat is oké. Had je dit verwacht? Nee. Denken jullie dat we kunnen beginnen? Ja. Je bent ook dan uitgenodigd op de bedankingslunch van UP donderdag. Nog veel succes met jullie repetitie. Instructies van het plan, 1 keer per week water, maar de komende week. Je zit sowieso een week safe en voor de rest bij mij geen Dankjewel, Emco.